We zijn alweer op de helft van onze groepsreis door Marokko. Arabisch avontuur van de NKC. En we zitten aan de kust bij de Atlantische Oceaan, iets boven Agadir, camping Atlantica Park. En vandaag rijden we langs de kust naar het noorden. Ik heb de zweet op de kop staan, Tom. Het is heel warm en ook heel erg benauwd. Vannacht enorme wind. Het werd niet kouder dan 25 graden. We lagen boven de dekens. En ja, nu ook. Het is gewoon nog heel warm. Hij zegt 32 graden. Dat is op zichzelf niet geweldig, maar het is een beetje heilig. Een beetje Nederlands 32 graden, zeg maar. Dus dat is wel een beetje jammer. Maar we gaan verkassen. We gaan weer een stukje noordelijker. We blijven aan de zee, het is de N1. We gaan echt helemaal zo langs de kust. Het is best een hele mooie weg. Af en toe een paar kuilen erin, echt van die Marokkaanse verrassingskuilen. Daar moet je wel alert op zijn. Misschien hebben we zometeen nog een vissershamertje, die heb ik wel in mijn navigatie staan. We gaan er ook nog wat meer naartoe. We gaan het zien. Dus, goede reis. Goeie reis. En Max Verstappen is voor de vierde keer wereldkampioen geworden. Zeker. Vannacht in Las Vegas. Ja. En het is vandaag 24 november. We gaan richting Essaouira, als je het zo uitspreekt. Essaouira en camping Le Calme. Het waait enorm, deze rit. Onze camper wordt weer volledig gezandstraald. En we rijden achter een van onze groepsgenoten, Kees en Eefje. Waarom stoppen die? Hebben die pech? Hé jongens, alles goed? De koelkastdeur open. Oké, hoi. De koelkastdeur ging open. Sla linksaf en je arriveert op je bestemming. We hebben een tussenstop bij Plage d'Imsouane. Hier gewoon plekjes. Bekend om zijn vis en om de surfers. We rijden weer verder en dan zien we een politiecontrole in de verte. Altijd opletten, want je hebt zo'n mon. Wow. Nou, die agent die was wel heel erg boos. Dit dorpje heet Smimou. En de wind die wordt nog steeds sterker. Camping Le Calme, net onder Essaouira. Maar dan moet je hier toch wel zeggen. Graaien. Hallo. Mogen we weer? Jullie komen ook zandhappen. Ja. Ja. De route gaat helemaal langs de kust. Hier heb je onze tussenstop. Mooi plekje. En dan gaat het verder naar het noorden, richting Essaouira. De volgende dag met de taxi naar de stad, Essaouira. Het oude centrum van de stad, de Medina, is UNESCO werelderfgoed met veel toerisme. We lopen door de poort, de Medina in. En daarachter zie je Scala du Port, een vierkant verdedigingswerk uit de 18e eeuw. En hier komen we bij het kleine vissershaventje.
Er worden hier vooral sardientjes gevangen. En deze visrestaurantjes die zitten 's avonds bommenvol. Ja. In deze smalle straatjes vind je van alles. Ook kunst. Filmen mag ik niet. Hallo, we lopen nu met Chris en Hanneke in de Kasbah. En er is heel veel kunst en heel veel leuke artisanale producten. Sommige zijn leuk en sommige denk ik, ja, wat moet ermee? Ja. Maar de sfeer is goed, lekker weer. Ja, niet te druk hier, Nee. superleuk hoor. Ja, heel erg. Dit is de Rempart Mogador, de stadsmuren van Mogador. Mogador is de oude naam van de stad. Hier werden in het verleden ook filmopnames gemaakt voor de film Game of Thrones. En op deze mooie plek worden er momenteel weer filmopnames gemaakt, maar nu voor een kledingmerk. Hotels en restaurantjes. We gaan lunchen in restaurant Retro Corner, samen met Chris en Hanneke. Zij kenden dit restaurantje en het was inderdaad fantastisch. Wat vind je, Tom? Lekker? Want we gaan namelijk weer rijden vandaag. Uiteindelijk gaan we weer naar Marrakesh, naar dezelfde camping waar we ook al eerder waren. En dan blijven we nu 1 nacht. En daarna gaan we de Boes in. Dan hebben we ook een week, ruim een week, totaal geen enkele kans op een supermarkt of wat dan ook. Dus we moeten ook nog boodschappen doen. En we gaan zo meteen straks over een half uurtje, hier vlakbij, gaan we eerst ontbijten. Ja, bij een coöperatie, een vrouwencoöperatie. Wat het precies is, dat komt nog, weet ik niet. Maar in ieder geval, het is een ontbijt wat verzorgd wordt door vrouwen. En dat is een project wat gesubsidieerd wordt door Marokko. Dus we zijn benieuwd. Het is frisjes, het waait niet meer, het stormt niet meer, het stuift niet meer. Dus het wordt een mooie dag, denk ik. We ontbijten een Marokkaans ontbijt bij de Coöperatief Féminine Mogador. Mogador staat voor Essaouira. Goed voor de verdauwing, hè? Begint de dag met een drankje. En deze Berberse vrouwen die verzorgen niet alleen het ontbijt, maar produceren ook arganolie. Ook wel bekend als het Marokkaanse goud.
200 dirham is ongeveer 20 euro. En zo worden we wakker in Marrakesh. Goedemorgen, vandaag woensdag 27 november. We hebben zo net de camping in Marrakesh verlaten en gaan onderweg naar een nieuwe bestemming, naar Aït Ben Haddou. De zon schijnt lekker, er is geen wind, het wordt een hele mooie dag. Vlak voordat we de bergen inrijden, eerst even een koffiestop bij Ait Ourir. Dit restaurantje dat ligt aan de N9, aan de rivier de Oued Zat. Veel water zit er niet in. Onze groepsgenoten Mirjam en Wim die zitten daar al. En daarna rijden we samen verder. Het gaat hoger en hoger en het is prachtig. We komen op het hoogste punt van de route op de N9 en we zitten op 2200 meter hoogte. We verlaten de N9 en dalen af via de P1506. En nou wordt het allemaal wat smaller, maar minimaal net zo mooi. We komen bij onze bestemming, Aït Ben Haddou, camping Zaytoune. Het maakt onderdeel uit van een restaurant en hier blijven we 2 nachten. Hallo. Goeiedag, dat was Hoi. de mooiste ever. De mooiste. Het gaat richting Marrakesh en daar overnachten we 1 nacht. En daarna gaat het de hoge bergen in
De Hoge Atlas, schitterende route. En dan gaat het naar onze nieuwe bestemming. Wat er in onze volgende filmpjes gebeurt, dat moet je echt gezien hebben. Geweldig!